Je hebt ook helaas te maken met verbale agressie en zelfs fysieke agressie doordat mensen met doosjes gaan gooien of anderszins agressief worden. Kijk, als iemand zijn dag niet heeft of ziek is en al 2 keer geweest is en komt voor de 3e keer en wij zeggen weer doodleuk, we hebben het niet, dan kan ik me ook wel voorstellen dat hij denkt van ja, mijn god, hier, daar heb je ze. De apotheek zit eigenlijk tussen wal en schip. Enerzijds de huisarts. De huisarts zet erop van geef me dit of dat. Wij kijken in de kast, oh het is niet leverbaar, het is er pas volgende maand. Is natuurlijk vervelend. Maar het is niet zo dat mensen over de balie springen en zeggen van ik kom hier nooit meer. Maar het is vooral voor ouderen is het heel moeilijk. En aan de andere kant de politiek. Men heeft ervoor gekozen om natuurlijk zo goedkoop mogelijk te houden. Daardoor kiezen fabrikanten andere afzetmarkten, het buitenland. Daar betaal je bijvoorbeeld voor het slaapmiddel Lorazepam ruim €12. In Nederland betaal je €1,10. Voor antidepressiva betaal je in Duitsland bijna €12, hier maar liefst €11 minder. Een medicijn voor bijnierziekte spant de kroon. In Duitsland €78,60, in Nederland nog geen €5. Het is voor de producenten daarom veel lucratiever in het buitenland te verkopen dan hier. Geneesmiddel, dat is onze zorg en we proberen juist een goede zorg te verlenen. En we besteden nu eigenlijk veel meer tijd aan het uitleggen waarom bepaalde geneesmiddelen niet aanwezig zijn, dan dat we kunnen uitleggen waarom een geneesmiddel wel aanwezig is en wat het doet bij de patiënt. Hoewel wordt gezocht naar een oplossing, die is nog niet 1, 2, 3 gevonden.